Goeiedag en welkom bij deze uitzending van Kulturu TV. We staan hier in de Van Dijkstraat en ja, we reden langs en we zien om in bewegingen wordt gewerkt hier zo. Dus ja, zoals nieuwsgierige mensen soms altijd doen, dus dan gaan we even vragen, wat is hier eigenlijk aan de hand? Goeiedag meneer. Goeiedag mevrouw. Feutje was het? Faisal. Faisal. Faisal Free. Faisal Freu. Ik reed langs, ik zie om in beweging hier in de buurt dat altijd onder water zit. Waar zijn jullie mee bezig? We zijn bezig om schoon te maken. We zijn al lang bezig om schoon te maken, om dat ding netjes te houden. Dus daarmee zijn we bezig. Ja. Maar helpt het? Ja, het lukt. Ja, vele handen maken lichtwerk, dus het lukt wel. Oké, en is dit een initiatief vanuit de overheid? Ik zie NDP-vlaggen. Nee, dus ik ben wel gekozen als RR-lid. Dus we zijn alvast bezig. Maar de overheid ondersteunt ons ook. Ja. Ja, maar we zijn als eerst begonnen gewoon van eigen. Ja. Dus als RR-lid ben je bezig. En ben je samen met de buurtbewoners? Ondersteunen ze je ook? Jawel. Ja, ze ondersteunen ons ook, ja. Ja. Want wat is het werk van de RR-lid eigenlijk? Ja, het werk wat we moeten doen, ja, is je omgeving schoonhouden. En je moet je mensen in de buurt kennen. En ja, als je bezig bent, dat ze je ook kunnen ondersteunen. Dat is alvast één. Ja, er is nog een heleboel, maar ik kan niet alles zeggen. Ja, nee, ik begrijp het. Want in ieder geval, je bent nu bezig aan het werken voor je buurt. Het wordt goed ontvangen, zie ik. Ik zie volgens mij ook een paar buurtbewoners daar staan. Jawel. Dus vanaf dag 1 zijn ze er, dus dat niet toe. Ja. Okay. Ik ga even een stukje lopen, want misschien kan je me ook wijzen wat ze precies aan het doen zijn. Ze halen water op. Ja, het was de hele tijd, dit water zat de hele tijd hier. Dus nu hebben we het schoongemaakt om te kijken hoe en wat. Dus tot nu toe gaat het de goede kant op. Oké, mooi. Sorry. Ik zie andere mensen. Mag ik u ook een vraag stellen? Ik ga even naar die heren. Kijk, goeiedag meneer. Goeiedag. Ik ben buurtbewoner. Ik ben buurtbewoner. Ja. Maar hoe vindt u de situatie van uw buurt, hoe het zo onder water gaat? Dit probleem is al een tijdje, het is al meer dan 30 jaar. Ja, maar met Jannie Simons aan de macht, daar lukt het nu. Het lukt nu wel, want er wordt gewerkt, maar daarom zijn we gestopt. We loeken hé, wat is hier aan de hand? Maar het blijkt dus dat de RR-lid gewoon initiatief heeft genomen om bezig te zijn in de buurt. Hoe vindt u dat? Ja, prima. Hij moet door zo gaan. Ja, prima. Oké, mooi Tori, dank u wel. Ik ga die andere meneer daar, ja. Je ziet het, mensen, wordt gewerkt. En de buurtbewoners zijn tevreden. En de RR-lid, ja, die blijft gewoon zijn werk doen en heeft uitgelegd wat het werk is van een RR-lid. En hopelijk werken alle RR-leden zo voor hun buurt. Ik ben Natasja Conrad, achter de camera staat Boris. Fijne dag.